steen wij je mooi net. Ja. Je eigen foodtruck. Zeker. Maar nou nog de meesken waar we voor de eten sieren kennen. Dit wie de oproep en nou binnen we op paard om mensen die het vertien je culinair te verrassen. Maar wat komt er in de winter op het boerd? Goh, zitten we alweer in de winter, hé. Het is vlucht voorbij, vies net? Ja, echt hoor. Nou, wennen hierom. Hé, en wat vies nou nou een typisch wintersgerucht? Nou, dat vind ik. Zoerkool. Stamppot. Nee, nee. Ja, lekker, maar joert net. En joert maakt ze zoerkool echt heel bijzonder, hè? Maar rikke-iel. En dat is verschrikkelijk lekker. En die rikke-iel, die hele bijzondere iel, die kan krijgen bij Ale de Jager in Reduzem. Nou, op naar Reduzem. Dat dan. Nou, goeie. Hé, Ale jongen! Ja. Drok aan het werk. Hoi. Hoi. Ja, best. Mooi. Hey. Leuk je te wezen. Ja joh, dat is Moet je te zien? Ja joh. Daar ben ze weer, hé. Ja, dat is hè. Gooi. Ben je er benauwd Ja, voor? ik vind dat, ik ben er wel een ik heb dat ook maar Jeetje, slang. wat een knoerten, joh, hé. Mooi spul hè. Gosje. Dit ben skieren? Dit is skieren, dat is zien aan een zilverkleurige hoed. Dit is skimmen etterhin, is leidingwater, de juiste kraan of voorzichtig rennen. Dat is puur om een groensmaak te neutraliseren. Want ze zitten in de groen. Hè? Nou ja, Dat- ze zwemmen op veengroen, op kleigroen. Ja, dan komt die drek in de vis. Nou, de drek, maar ze kunnen een smaak aannemen van de groen. He, ze de jaren mee natuurlijk, de romskarlie. Maar als ze nou in dit water gaat en dan is een week in zwemmen, is die groensmaak helemaal voort. Dus dan is ze super goed. Mooie kwaliteit. Ja, dan heeft ze echt kwaliteit. En daar ben ik echt praat op. Ik wil kwaliteit leveren. Ja. Zullen we naar binnen? Ja, best koud. Ja, ik heb het nou, dan koud. gaan we naar binnen. Het is winter, hè? Als ik daar maar de iel zag ik daar helemaal genieten. Klopt dat? Dat klopt, Miranda. Waar zit hem dat in? Ja jongen, dat is van vroeger al, dat zit er gewoon in je. Het is het mooiste vak wat er is. Ik ben er helemaal lyrisch van. Ik heb elke dag maar plezier naar mijn werk en alles wat er omheen te maken had, met die iel en alles, het is een heel fascinerend beest. Ik ben gewoon wild ervan. Ja, prachtig vak. Maar is het een beschermde soort? Want hij zit wel onder druk. Nou, Hij hij of zij staat onder druk, maar het weet ik wel eens wat oerdreun vinden wij. Wij in Friesland vissen heel duurzaam en wij zorgen echt dat de ielstaan verbetert. Toch alle maatregelen die er Ja. in het verliezen naam binnen? Ja, zie je niet. Zoals? Nou, in de jaren 70 luidt het droog van de iel. Maar ja, dat is verloren. Er zijn al je dikke sluizen inkomen, de iel kan je er heel mee in komen. En die kan heel mee weer waarom naar de Sargassozee. Maar wij zetten een heel soort glaziel uit. En wij hebben, Jonge iel, zeg maar. ja, dat zijn baby-ieltjes. En die groeien hier op. En we vissen gereduceerd. Net alles eruit, die remie. We vissen aan quotum in Friesland. En Maar Marcin, hoeveel ben je hem nog? we zijn ook nog maar 12, maar ik wil zeggen het 10. Ja, Dan ben ja. peer die zit in Grens, die hebben heel iets gedeelte Friesland, dus ergens is 10 Friese visjes nog. Hoe bist er ooit begonnen? Ja, hoe ben ik begonnen? Het is een beschermd beroep en dan komt er gewoon net tussen. Als lietse jongen wil ik al heel graag visker worden, maar ja, het koe gewoon net. Mijn huid wie geen visker, dus dat waarom net. Waarom woest je graag visker willen? Ja, dat zit één keer in het bloed. Mijn paken wie al, nou ja, in de jacht en altijd visje en dat ga ik mooi krijgen. En mijn huid weer er ik gek van. Maar ik ben nooit gedwongen, ben timmerman worden. Ik heb een prachtig mooi vak, ga jaren dienen, maar toch op mijn 42e ben ik toch een visker worden. En ik ben nu 62, dus ik ben 20 jaar visker. En het mooiste moment dat ik visker was, wie op 4 december 2004. Toen Dat was ik is visker. 20 jaar? Ja, 16 december weer. Ja. 20 jaar lang. En hoe bist dat worden dan? Ik ga een visker opzocht in Bergen en in Watten. Die waren toen hartstikke vier dat ze stapje woonden.
En ik heb brieven geschreven aan Friese Bond, de uitlijn dat ik heel graag fisker word. En op een gegeven moment, die jongens van die fiskers wonen net fisker worden. En toen lag er wetterbraak. En zo ben ik ertussen roelen. Echt een lot uit de loterij. En ik maak het nog wel terug aan om mijn jongens. En wil die dat? Ja, die ene die zit er al heel bij in. We gaan VOF oprichten en hij wordt ik fisker. Ja. En wat is dan het mooie dat je daar op dat wetter binnen, dat je maar die iel in de gong binnen, wat? Ach jongen, beschreeuw dat? Ja, dat is moeilijk te beschrijven, maar het is gewoon, je varen maar eens betiet voort en de natuur is al hartstikke mooi. Joh. En de vogels om je heen, de rust om je heen en dan denk ik, wat zou erin zitten, de spanning, we hebben het en dan tilt zijn grote voek op en dan zwemmen er van die dikke ielen in. Ah jongen, dat jouwt die een kick. Maar het gaat dus beter, toch al die maatregels, toch dat je hem afspraken maken hebt, toch dat quotum. Ja, toch? Inderdaad. Ja, nee, dat klopt, ja. Nou, dus ik fijn om te jaren. Ja, nee, maar dat gaat heel goed met die iel. Het gaat alleen maar beter, dus ik zou zeggen, meestal niet al je iel. Het hindert al je neer. Nou, dat was je eruit te zeggen. Nou ja, als die haast een tref zeg dat ik zeker zeg. Nou, ik ben benieuwd. Hoe was dit? Klep in wat diepen. Klep hier? Oor smoren weer, joh. Zo. Oh, verdorie, joh. Ja, dat word ik, hè. Oh, jongen. Geweldig. Ziet er mooi uit, hè? Fantastisch. Nou, heeft je zo mooi die boeken helemaal zo mooi hier. Hoe Ja. doet dat? Nou, zie je, dat leidt een puur aan de temperatuur. Als ik die heel erin hing, dan zit ze gewoon dicht. Hè? Die ingewanden met eruit. Ja, hij is piekelen, denk ik, of net? Ja, ik maak ze eerst in de haalstunder komen zien. Oh, nou, dat is niet een, maar elektrisch? Ja, elektrisch, dus bedwelmen. Ja. Dan komen ze in een speciebak met zout, de slijmmateriaal. Ja. Dan strip ik ze hier in de onrecht. Komen ze erin en dan hingen ze, dan ga ik ze al piekelen, maar dan hingen ze gewoon dicht. Ja. Nou, dan komen ze gewoon weer erin en ik stook hem gewoon op tot ongeveer 80 graden. Ja. En dan gaan die bukken iepen staan, alles boven de 60 graden. Dan gaat alles dicht. Dus die bukken gaan mooi iepen staan. Ja. En dan begint ze pas te rekenen. Heeft me hier toch even in je lezen? Nou, wat is dit dan toch voor een monster van een vis, jongen? Hey. Dat is een mooi heel, hè? Jongen. Hoe oud is dit? Nou ja, dat zal om en bij de 55 jaar wezen, denk ik. 55 jaar? Ja, ik denk het wel. Nou, en we hebben een goede rieke voor die nog al voldaan. Nou, ik vind altijd blij dat de kleur met mooi wezen. Ja? Ja, maar het echt mooi donker wezen. En Ja. net te donker wezen, want dan vind ik het ook net mooi. Een beetje kastanjebruin. Ja. Nou, en dan moet die als een heerlijk roze wezen. Om hem fileren met die Ja. mooie roze uit Ja, de vel ja, wezen. ja, En hij moet goed van de graad litten. Dan is het perfect erin. En dan smelt er op de tong. Hè? Ja, nou, dan zo. smelt er op de tong. Ja. Dat is fantastisch. Dan. Ja, Zo meteen een perutiekje? Ja. Oh, blinder, ja. Dit is wel een mooie maatje, dit. Hè. Was die haar? Mag ik die erop pakken? Ja hoor. Zo? Ja. Hup, die. Nou, daar ben je. Hoi Marianne, hoi. Nou, Oh, die gaat er even ja, was deze even... Hoi, hoi. Doe maar, verder. Jo. Prachtig hier, man. Heerlijk. Nou, wat een bijzonder verhaal, hè, die je bij Alen, maar die Rieke hier. Zeker. En wie zou we hier nou eens een keer maar verrassen? Nou, voor daar wordt het een thuiswedstrijd. Want we verrassen Attie van de Jouwer. Kist daar? Is dat die Steenstra? Ja. Nee! Ja. Nou, hartstikke knieën leuk. op een jouwer. Ja, zeker. Ja, als je Attie Steenstra net kennen, dan ben je geen jouwster. Echt net. Nou, haar dochter zei ze van ons mem het erdoor altijd voor elke die een hier staan. Ja. En dat gaat zo vier dat als je geen plak hebt om je hier te vieren, dan kan dat zelfs bij haar. Nou, ik zou zeggen, gastvrijer kent haast net. Nee. Hoor. Nou, die verzin het wel een goede verrassing voor ons. Dan Dat is vind ik. echt op het goede plak. Zeker. We staan wel even stopje, hè, want dan pikken we haar dochters op. Als je... Ja, daar staat ze al. hè. Ja, daar ben ze al. Margje Hey, en Fokje. Margje en Fokje. Kist die ik? Jazeker. Nou, Hey. helemaal een thuiswedstrijd. Stap in! Hoi! Hoi. Hallo! Stap Hallo, in, stap erin. in. Oké. Wat leuk, man. Nou, daar ben je al. Hoi! Hoi. Ik ben Miranda. Hoi Fokje. Dan is dit Markje. Ja, Hoi. hallo. Ik nog even samen. Ja, hoi. Hoi, Rijtse. Nou, op naar Heide Mem. Ja. Ja. Op naar Heide Mem.
Joehoe. Joehoe. Mooi, dank je. Dankjewel. Nou, bij een verrassing. Wat is dit? Ja. Wat is dit? Hallo, goeiedag. Nou, mijn Jim, wie ik bij me heb. Een rijtje. Nou, tuut op mijn voorholen. Daar gaat hij. Dag rijtje. Dag verder. Heb je een idee wat wij dwang komen? Nee, helemaal geen Helemaal idee. niks? Nee. En had je raadje? Nou ja, je zoent is een kooitje. Ja, Ja, dat klopt. hij maakt het wat lekker. Ja. Maar waarom zoen we hier nou wezen? Ja, daar heb ik geen idee van. Waarom bij mij? Misschien De dames- kunnen we de famkes vregen, want die het regel. Dat hebben wij geregeld. Ja, Nou, wij vonden dat men het wel eens verzinnen het om in het centje te staan. Dus wij meisje doet iets heel lekkers, we de hele dag al op paard. Dus dit komt wel klaar. Doe, kies toen een slag. Dat Ik ging aan de slag. Dat is Ja, dan helemaal ging Ik ik zal even me lekker omklaaien in mijn kokstenu. En nou ja, je me redden hem wel. Ja, dat Oké. is geweldig. Ik kom straks maar om je. Hartstikke Hoi. mooi. Joert maakten we een heel lekker gerecht van die Rieke Iel. En het is eigenlijk een klassieker. En ik had van een collega. En die had een restaurant in Lauwert. En dat is Wouter Brandsema. Nou goed. Beter goed jatten dan min betocht. Nou ja, in ieder geval. Hoe gaat het? We maken zuurkool met Iel. Nou, zelfs zuurkool maken is net zo'n dreigje. Je hebt witte kool nodig, 1 kilo, heel fijn snijden. Daar komt er nog in mosterdsier, jeneverbes, daar komt er nog in pieperkorrels en een laurierblad. En 52 en een heel gram zout op 1 kilo snijden witte kool. Dat knipst helemaal trommelkoor dat de soppen eruit komen. Liets beetje witte wien erop. En dan dost hem in deze pot. En dan stampst hem aan. Dan kan je dat het makkelijkste onstampen met een fles. Goed onstampen, dat al dat vocht erin zit. En dan moet er nog wat gewicht opkomen. Dan doe je deksel net dicht. Je liet hem saai staan op een donkere plakje in de kast. En als je dat dan 3 weken staan laat, dan is hij in principe klaar. Maar als je hem dan dicht doet en je zet hem in de koelkast, dan stopt het fermentatieproces. En je weet het zelfs, hè? Je kent wat saai weken goed houden. Dus, zo maak je jou zoerkool voor jezelf. Ik ga er al wat uithalen en dan geef ik kleermaatje met die Rieke Iel. Want vertel even, waarom vind je het zo belangrijk dat ze verrast worden? Ik ben eigenlijk haar hele leven al vrijwilliger. Nou, voor de meisken. Ja, ik denk dat ze heel veel op budget van heel soort meisken. Want elke niet een keer ga je begrepen ik. Nou, de hele jaren, of misschien wel de hele jaren kent Ati wel. Ze zorgen daar voor oude meisken hier in de buurt. Die ze wel eten jouwt. Ja? Meisken die alleenig binnen, meisken die het ziek binnen. Ja, En de meisken bezoeken in de vlekken. Wat heb je hem daar van mij gekregen? Wat neem je hem daar van mij? nou, ik denk dat ze een heel goed voorbeeld is voor een heel soort oude meisken waar ze kennen. Ja, om oude meisken te denken, ja. Maar dus dat zelf ik? Wel in mindere mate. Dus ik wil als om die zelf wat meer denkst. Omdat dus mem die offert daar helemaal op voor orden. En dat doe ik dan iets minder. Ja, want kind ik een Maar- skaat komt hè natuurlijk. Dat je Ja. zelf misschien wel eens wat verjitten. Precies. Is dat bij je mem? Nou, wel op het randje soms. Want dan wie ze zelf ik ziek geweest. Maar dan was het toch ik nog voor orden kleersteen. En ze zorgt voor uw huid. Ik mantelzorger. Waarom? Dus dat is best wel zwier als je 80 hier binnen. Maar denk je dan nooit eens van god, ik woest ik wel eens even van mezelf hè? Ja, dat heb ik Ja, wel dat eens. is soms moeilijk. Ja, ze inderdaad. het druk. Ja. Boerenboeter, een flinke klont in de pannen, smelten. Dan pakken we de zuurkool uit de wekfles en die knippen we uit. Al het sappen knippen we uit de kool. En de boter smelt en dan kan die zuurkool, die kent erbij.
doorrieden. Opblussen met een glasje witte wien. Droege witte wien. En dit ligt je stoven een uur als fjouwer. En als het dan weer wat droeg is, dan doe je er zo dan een lietskeutje witte wien er weer bij. Het maakt natuurlijk net ombranden. Nou, dit weer wel een verrassing, of net? Het weer een hele dikke verrassing. Nou, ik zeg die televisiegroep net aankomen, zeg maar. Maar ik zie mijn beide dochters, ik denk, wat moeten die hier nou te geren? En toen zie ik nog meer aankomen. Jee. Nee, het weer echt een complete verrassing. Dat hier ik echt net verwachten. Nee. Nou, wel leuk, toch? Ja, hartstikke leuk. Ja, ik vind het heel leuk. Ja. Wat is jouw rol? Ben jij de ondersteuner of de... Nou, op het heden dan ben ik rustig, omdat ik wat kwalen kreeg. Hè. En ziekte van kale. Maar dus ik moet rustig aan en dat ken ik wel, dat heb ik al geleerd. Maar ik heb altijd in de bouw zitten. Ik ben in Broek geboren, in Noordbroek, en mijn 4 jaar ben naar jou gegaan. Ja, helemaal juist. Maar, en heb je in de gaten met je vrouw al je dood in tussentijd? Oh, nog. Ja, ik ga in de tuin of zo, op mijn naaiwerk. Iedereen komt in mijn naaiwerk, ritsen de broek. Oh, dat is ook handig. Een broek die ze gekocht hebben en met een stuk jouw, kutter. Nou, dat doe ik al, ja. Ja, dat doe ik al, ja. Dat vind ik even, dat vind ik mooi werk. Want dan, ik weet niet wat het is, maar als je dan achter die naaimachine zit, heb ik een radiootje bij, zet ik even aan. Daar zit ik helemaal alleenig, even in mijn eigen dwan, zeg maar. Je vervullen wel een belangrijke rol in het leven van een heel soort mensen. Ja, daar heb je zelf geen erg in, denk ik. Maar ik doe het gewoon. Ik weet niet. Ik heb altijd het idee dat ik altijd wat moet. Ja, ik wil een boek lezen, hè. Dat ik meest blij met je ken. Dat jou echt een goed gevoel natuurlijk. Ja. Zou er net meer verlet van mij, zodat mensen wat binnen zat jou binnen? Ik denk het wel. Ja, ik ben een soort mensen eenzaam, hè, alleenig. Ja. Ja. En wat zou je dan zeggen? Wel dat zijn mensen die nou thuis denken van ja, eigenlijk wil ik het ik wil, maar... Ja, ik wil iedereen wel. Had iedereen om zijn nice te worden, of om mensen die vlakbij je staan erom denken, ik denk dat dan een hele andere wereld weer. En nou de iel fileren. Scherp mes, een fileermes. En je zit de vin en dan snijst hem hier achter de vin erin. Tot onder de graad. Dat viel je vanzelf. Dan draai je het mes zo. En dan ga je over de graad. En dan gewoon het mes het werk van laten. En dan helemaal tot onder stut, hè. Zo. Mooi. Dan flappen we hem open. Waar die buik open west is, daar zit de riek, is de rekkingkam. Dat snijden we eruit. En dat moet je er heel tin uitsnijden. Dat zal ik even sarwan. Zet het mes erop, heel tin. Want dat is een beetje hut. Een beetje uitdroegen eigenlijk. En dat snij ik eraf. En we doen niks voor het, want we maken er een bouillon van. Ik heb hier lauw warm water staan. Daar giet de vis in. Dan pakken we een lietsermesje. En dan snijden we die zietkanten los. Want als we ze net los snijden, ja, dan bloedt het erop vast zitten. Dus gewoon maar een lietsmesje zo langs de hele iel tot onder stut. Dan pakken we de leppel erbij. Op het vel van de iel. En dan het vel ontrekken en de leppel stilhouden. En dan krult hij er gewoon in één keer af. Dan bloedt er heel nog een iel op het vel mee zitten. Dan ga je alles eraf hebben. Schraap ik hem vaak nog eventjes een beetje af. Zodat het mooi reed van de boppenkant wordt. En dat is puur ielvet. Dat doen we natuurlijk net vet. Dat doen we in de bouillon.
Maar ik heb gehad dat mensen hun jiddies jibbel vieren als ze geen plak hebben. Hoe zit dat? Ja, mijn broer die bijvoorbeeld is wat lieds behuizen. Nou, dan zeg ik, joh, en dan kan je wel vieren. Dan kan de familie hier al wel komen. Zo, wist wel. Heb je nog in al die drukte dan? Ja, dat heb ik zo maar. Ach ja, het gaat gewoon. Maar heb ik even wat in de Lietse loegen zitten? Ja, ik ben in half mei, wie het geloof ik, half mei, toen ben ik 10 uur onder narcose geweest. Dan hebben ze mijn hele nekken hier op mijn hand, hier. En hebben ze mijn schildklier eruit halen en wat lymfeklier, er zit kanker in. Dus dat ben je net zo leuk. Maar ja, ik word wekker in het ziekenhuis en ja, ik ben wel wat positief misschien. Dat zeker. Ik denk, hé, ik kan alles wel bewegen, dacht ik bij mezelf. Dit liep het wel goed. Maar ja, ik mocht wel van bed. Nou, ik voelde me echt hartstikke best. Nou, goeie. Hé, Ruitse. Is dit een kleer? Nou, ik ben dwaande, maar ik ga nog even... wat mooi, hè? Skelk. En dan hier ik deze nog, dus ik heb nog even een klusje. Ik denk, ja, waar ben je nou toch? Ja. Sure. Best wel? Ja, nou de kerst erop wacht je. Ja? Dus Margie, die smaakt al een grapje. Die zei, eerst kom je hem door de oren naaien. Ik weet net dat we dit iets wij lijken slap van uitzien. Nou, alsjeblieft. Nou, dat is weer handig, dat komt mooi even. Ja. Nou, zal ik voor die eten sieren? Ja, nou dat is geweldig. Dat gaat niet gebeuren. Ja. We maken die bouillon aan en die moet zeker nog 3 kwartier opstaan. En dan doen we venkel erin en shallot. En dan gewoon in grove stukken snijden. Ik de shallot. Maar skillen al, want dan jouwt die bouillon gewoon een hele mooie kleur. En dan maken we die chocola. Die is 4 roeren uit die stoofd. En dan doe je er gewoon een flinke scheut riem op. We maken de saus aan. Daarvoor hebben we nodig ijsierde bouillon. Die bouillon die je zeeft, alle graten eruit, de smaken er alle uit te halen. En die zit nou in dit pantje. Al die smaken zitten hierin. Ja, en dat is lekker indikt helemaal, dus mooie concentratie van die rieke iel. Nou, dan doe je er riemen bij, sjug op het recept. En een flinke lik boter er terug. Ja, het is geen licht sausje, maar wel heel lekker. Dan pakken we de staafmixer en dan draaien we hem helemaal glad. Suiker op het bord. Het mooie van dit gerecht is het goed net heel warm opzinnen te worden. Dat maakt wel een beetje lauw warm. Dan komen we maar de saus. Mooi luchtig klopt door die staafmixer. En dan ga ik jerpeltjes, heel lietse blokjes snijdt. En die heb ik even frituurd. En die strooi ik zo in. Dat jouwt dan mooi crispje eroverheen. En dan kunnen we ze nou verrassen met die fantastische iel. Daar is die, hè? Oh, geweldig. Daar is. Alsjeblieft. En een Dan mag het eens even vegetarische zien. variant. Oh, jongen, wat ziet er even lekker uit. Alsjeblieft. Oh, heerlijk. En ja, en ook best de vegetarische, dus ik heb erbij een stukje knolselderij, maar alle nutjes erin, een beetje miso, dat is een gefermenteerde bien binnen. En een lekkere saus, ik van knolselderij. En die zuurkool zit er ik bij, hè. Die ben ik vegetarisch nou. Dus ik zou zeggen, dan schenken we een heerlijk alcoholvrij windje erin. Dus iedereen die bloed rucht. Dus ik zou zeggen, ja, maar dat jij er even bij. Nou, lekker eten, hè? Lekker eten. Nou,
Zo eerst in het begin. Even danken voor Tieten. Amen. Wat een schat van een vrouw, hè? Ja, ik gun elk dorp of stad zo'n Attie. Ja, zeker. En dit weer de winteraflevering. En dat weer De laatste aflevering. Ja. Bedankt voor het zien. Onder de keer. Hoi! Hoi.